Hallo allemaal, ik ben Robin en ik heet jullie welkom op Melkveebedrijf Tonen. Op ons melkveebedrijf worden 400 koeien gemolken. Het bedrijf wordt gerund door mijn vader en mijn oom en diverse medewerkers. In de piektijden help ik en mijn neefje ook mee op het bedrijf. Daarnaast hebben wij nog twee locaties, de vleesvarkens en zeugen. Daar ben ik af en toe ook te vinden. Verder studeer ik op dit moment in Dronten aan de Eres Hogeschool. Ik zit in het tweede jaar van bedrijfskunde en agrifood. Ik heb het er erg naar mijn zin. Ik heb voor deze studie gekozen omdat ik mijn horizon graag wil verbreden. Iets anders doen dan koeien melken en varkens houden. De komende tijd geef ik jullie een klein inzichtje in mijn leven op onze boerderij. We zijn nu in de eerste stal van ons bedrijf. In deze stal zitten afkalfkoeien, droge koeien, alle strohokken, de wachtruimte, de melkstal en het kantoor. Ik zal jullie even laten zien. Hier zijn onze strohokken met afkalfkoeien en probleemkoeien. Achter ons hebben we ook nog een strohok. Daar zitten onze koeien die binnenkort allemaal gaan afkalven. Hier zie je onze wachtruimte. En onze 50-stands carousel. Hier worden de koeien worden in de wachtruimte gezet. En kunnen wij elektrisch het hek naar voren doen om de koeien te drijven om in de melkstal te komen. Onze strohokken zijn redelijk allemaal dichtbij bij de melkstal. Hier ook, hier heb je de overloop. Hier kunnen de koeien lopen, zodat ze bij de melkstal kunnen komen. We hebben ervoor gekozen om de strohokken redelijk dichtbij de melkstal te plaatsen bij de bouw. Omdat we willen korte looplijnen hebben naar de melkstal toe. Verder zie je daar ons kantoor en onze kantine. En achterin, achter het afgetimmerde deel, zitten onze kalfjes. Hier wordt als krachtvoer toegevoegd in de mengvoerwagen. Eerst gooiden we het erin met kruiwagens, maar sinds een jaar of 7, 8 doen we het allemaal met vijzels. Mijn vader wordt ook een dagje ouder, dus wat luxe is dan af en toe nodig. Uit krachtvoer in de melkstal. En hier zie je hoe we het water toevoegen in de mengvoerwagen elke dag. Zijn we aangekomen bij de kalverhokjes die buiten staan. En hier achter deze deuren, glazen deuren, is de melkstal. En hier zie je onze De Laval melktank. Hier wordt de melk opgeslagen tot deze wordt opgehaald door onze melkfabriek Ewer in Heerenveen. En daar woon ik. We staan nu even achter ons bedrijf. Ik wil je even laten zien hoe het bedrijf er van achteruit ziet. Achter mij zien jullie onze steunsilo's. Hier slaan wij ons voer op voor de koeien. In deze silo's zitten bijvoorbeeld snijmais, gras en bietenpulp en diverse andere grondstoffen. De meeste van deze grondstoffen telen we ook zelf. Verder zie je achter mij onze stal. Een van onze stallen met onze melkkoeien daarin. Op het dak liggen zonnepanelen, omdat we graag duurzame energie willen opwekken. En ik sta op de plek van onze nieuwe machineloos. Deze loos gaan we bouwen in maart. En ik hoop dat ik dit kan laten zien in mijn volgende vlog. Ik ga nu even een hapje eten. En dan gaan we vanavond weer melken. En daarna een lekker biertje drinken. We staan nu in onze melkstal. Wij melken onze koeien in een 50-stands buitenmelken van Gea. En op dit moment ben ik de nakontrole aan het doen en ik spray de uiers. Gaat hartstikke mooi op dit moment. Ik ben tevreden.
Achter mij zie je een van onze sleussilo's. In deze sleussilo's is het gras opgeslagen, de eerste en tweede snee van vorig jaar. Zoals je kunt zien voeren wij met een zelfrijdende mengvoerwagen en wij kiezen tijdens het inkuilen om het gras te hakselen, omdat wij vinden dat het materiaal daarom korter is en dat de koeien minder goed kunnen selecteren. Ik zal het even laten zien dat het materiaal een stuk korter is dan dat je dat met een opruimwagen hebt. Het is vrij kort materiaal en wij hopen daardoor dat de koeien minder goed kunnen selecteren. Bedankt voor het kijken naar mijn vlog. Zoals beloofd, drink ik nog een biertje. Proost!